Ik heb het licht doorgekregen van het team van KWF. Dank daarvoor. Mijn naam is Johan Veenstra. Ik wil eigenlijk het verhaal vertellen van mijn dochter. Mijn dochter Natasja, die is een reis begonnen. Die is in 1998 ziek geworden. Heeft darmkanker gekregen. En ze is aan een reis begonnen met een onbekende bestemming. Uiteindelijk is in 2002 is zij aan de gevolgen daarvan overleden. En ik heb haar zoveel mogelijk begeleid in die reis. En ik heb niet alles begrepen van die reis. Totdat ik in 2011 hoorde dat ik zelf prostaatkanker had. En uitgezaaid naar mijn botten. Toen begreep ik pas met welke reis Natasja nou eigenlijk bezig was. Ik ben toen in 2012 met een diehard van de Alpe d'Huez met Ron van der Laan in contact gekomen. En heb toen besloten om in 2013 ook mee te gaan fietsen. Dus ik ben geen Alpe d'Huez van het eerste uur, maar ik wil wel even vertellen wat die Alpe d'Huez nou voor mij betekent en betekend heeft toen op dat moment. Alpe d'Huez, dat geeft mij een doel en dat geeft mij ook een soort idee van dat ik ergens voor aan het knokken ben, om het zo maar te zeggen. Ik doe dat natuurlijk nu dagelijks. Ik knok voor het leven, niet zozeer om die kanker te bevechten, want dat zit in mijn lijf en het is dus ook voor mij. Maar het geeft me ook het gevoel, een overwinning elke keer daar te... Het is een overwinning, het voelt als een overwinning. Je wordt er opgewacht door Betty, Bea en Anton. En door al die mensen, dus je voelt je echt op dat moment een winnaar. En het geeft ook hoop. En hoop geeft angst een leeuwhart. En dat is een stukje van Maarten Peters, het liedje Hoop. Die vele mooie liedjes voor de Alpe d'Huez schrijft. Nou ben ik directeur van Theater Twee Hondjes. Maarten is hier niet. Maar Tim Akkerman is hier wel. En terwijl ik het licht ga overdragen aan Bert Kranen-Barg, gaat Tim voor ons speciaal dat liedje zingen. En ik roep ook iedereen op om dit licht op de website over te dragen. En je hart te maken voor die Alpe d'Huez. Kanker de wereld uit als dodelijke ziekte. An empty sky without goodbye, haunted by a ghost. I know you well, a river the river flows. Light years of ongoing tears are now in between the both of us. Mighty you are the brightest star watching all over me. This isn't the way of life's meant, how it's supposed to be. It took your breath, it took my life. Now I'm in custody of the rest of my life. I know you will wait for me. I know you will wait for me. I know you will wait for me on your own holy sea. I know you.